Nou, dames en heren, welkom bij de tweede aflevering van Bastards Hot Talent. Ik ben vandaag op de tweede heetste plek in Nederland, namelijk Black Smoke van mijn grote vriend Jort. Ik ga jullie vandaag leren hoe je hot saus moet maken, oftewel, ik ga jou leren om te fermenteren. Hot saus nummer 1. Een makkelijke, maar wel de allerheetste. Ik ga de heetste pepers gebruiken die we hier hebben. De Naga Yolokia, de Yellow Lemon Habanero en de gewone habanero. Ik ga deze 3 gelijke delen doen. Klein beetje knoflook, zout en tijd. Ik ben heel benieuwd hoe heet die gaat worden. Ik denk dat hij fucking heet gaat worden. Maar dat is wel het leukst. Dan kan je lekker aan je schoonmoeder. Wat zit er allemaal in die kit? Een dop met een gat, een waterslot en een soort plastic mechanisme om dadelijk al je pepers en al je ingrediënten naar beneden te duwen. Wat wil je eigenlijk hebben is dat die pot schoon is. Zorg ervoor dat die niet te warm wordt schoongemaakt, want onder de 75 graden is goed, maar kokend water dan vervormt hij helemaal. Ik ga hem even goed schoonmaken en dan gaan we beginnen. De pot is schoon. We gaan hem nu helemaal vullen met de pepers. Water gaat erbij. Dat gaan we hierin wegen. We moeten zorgen dat 2% van het totale gewicht van de ingrediënten, dat daar zout op gaat. Dat zout dat zorgt ervoor dat dingen niet kunnen rotten. Dat conserveert het eigenlijk. Zodat je die gecontroleerde die fermentatie, dat verrottingsproces gewoon goed kan controleren. Deze gaat erop. Kijk, die weegt 43 gram. Die trekt zeg maar dat gewicht ervan af. Oh. Gaat hij naar 0. Als het goed is, is dat min 43 gram. Daar gaan we. Stiltjes gaan eraf. Lemon habanero pepers, die gaan erin. Alles aandrukken. We gaan dadelijk toch alles in de blender gooien of in een keukenmachine of whatever je ook maar wil. Dus gewoon goed aandrukken en de rest vullen we aan met water. Knoflook erbij. Die erbij. Gaan we 300 gram. 300. En hier gaan we water op doen. Kijk, het staat mooi onder water. Gaat hier op. Bijna 750 gram in totaal. Dan pakken we eventjes de rekenmachine erbij. 750 delen door 100 is 7,5 keer 2. 15 gram zout gaat er dan op. Ik heb hier zeezout. Je kan grof zeezout gebruiken. Je kan flakes gebruiken. Dit werkt wel het makkelijkst. Maar zorg dat het zeezout is. Dan gaat deze weer naar de thee. 0. Dit hele zootje gaat in de keukenmachine. Dat zorgt ervoor dat die pepers gewoon een beetje kapot gaan, dat die knoflook kapot gaat en dat het zout goed gemengd wordt. En dan zijn we in principe klaar. Dit is hem. De hot saus nummer 1 schoonmoeder editie. Hier gaat dat plastic machientje, die gaat hierin. Kijk. Heel voorzichtig dat ding erin. Zorgen dat die pepers niet ondergaan. Klein beetje is niet erg. De deksel, die gaat erop. Het waterslot. Heel simpel. Deze gaat in de pot. Er komt dadelijk door die fermentatie komt er druk in de pot. Die ontstaat er door de fermentatie eigenlijk. Er komen dadelijk lucht, die komt hier doorheen. Die blaast door het waterslot, want die lucht die wil naar buiten. Gaat het hier bubbelen en kan het eruit. Daardoor kan het er ook nooit meer in. Een hele goedkope en slimme manier om te zorgen dat deze pot luchtdicht blijft. Die gaat erin. Goed aanduwen, want je wilt dus geen
lucht erin hebben. Ik kan wel even laten zien als ik hier nu in knijp. Dus druk ontstaat er. Zie je? Dat is eigenlijk wat je wil. En dan is die stabiel. Hot saus nummer 1. Hot saus nummer 2. De Bastard Smoked hot saus. Ook weer een basis hot saus. Hier gaan we de pepers zo heel mogelijk proberen te laten, maar wel echt dat je die rooksmaak erin hebt, of in ieder geval die gebarbecuede smaak. Hetzelfde verhaal, 2% zout, kan nog wat water bij. Ik ga het je gewoon laten zien. Ook even belangrijk om te zeggen, ze zijn niet gaar. Je moet wel zo rauwe groente hebben, anders dan heeft het geen zin. Dus ze hebben een flinke klap gehad, maar ze zijn zeker niet gaar. Volle bak. Water erbij. Oh. Zout is opgelost. Een zoute oplossing heet ook wel een brine of een pekel. Die gaat terug over de pepers heen. Deksel erop. Deze erin. Waterslotje aan. Hot saus nummertje 2. Op naar de volgende. Hot sausje nummer 3. Dit is mijn eigen creatie. Een ode aan de toko. Mijn oude Indische eethuis wat ik 7 jaar lang heb gedraaid. Dus ik heb hier wat limoenblad, citroengras, laos, een ui, knoflook en gember. De pepers zijn gerookt. Ik heb ook nog wat rauwe pepers erin gedaan. De rawit en een klein beetje van die Naga Yolokia. Die geven een extra beetje pit. Totale gewicht van alle ingrediënten minus het water is 650 gram. Dit ga ik blenden. 650 gram tot 900 gram zitten we op 250 milliliter water. Komt goed. Dan hebben we 900 gram, dus 18 gram zout. Liever een beetje meer dus. Hierbij. Net niet goed genoeg om te gieten. Dus ik doe het heel veel met een lepel. Citroengras erin, even pletten. Hierbij. Oh, dit is fucking top. Alles zit erin. Een plastic maat. Dekseltje erop, slotje erop en een naampje bedenken. Dit is hem. Tante Lien. Hot saus Tante Lien. Hot saus nummer 1. Je schoonmoeder wordt dit. Ik denk dat ze dat wel kan waarderen. Nummertje 2. De Smoky Bastard. Gerookte pepers, gerookte uien, knoflook, de whole shebang. En nummertje 3. Mijn eigen creatie. Tante Lien, de Indonesische hot saus met Indonesische smaakmakers. De hot sauzen die zijn klaar om te gaan fermenteren. Die gaan even aan de kant. Maar we gaan natuurlijk ook even wat lekkers maken. Ik ga maken gegrilde octopus tentakels met een salsa verde en een fantastische hot saus gemaakt van kers. Heel belangrijk, ik heb hier hele mooie octopus tentakels, maar die moeten heel even kort koken in een pannetje water. Die heb ik toevallig hier. We gaan hem dadelijk gewoon even checken, geen enkel probleem. Dan heb ik heel even de tijd om die salsa verde te maken. En wat heb ik daarvoor nodig? Ik heb 3 groene kruiden. Ik heb munt, peterselie en koriander.
een beetje knoflook in, een beetje jalapeno pepers, olie, zout en peper en een klein limoentje. Hakken en bakken. Safety first. Alles is klaar. De octopus, salsa verde, een beetje zout, hot saus en we gaan beginnen. Gegrilde octopus, salsa verde, kersen, hot saus, helemaal uit Chicago, klein beetje zeezout. That's it. Ruikt echt fucking lekker. Ik heb trek. Dit was hem, aflevering 2 van Bastards Hot Talent. Koop die kit, maak die saus. Ik ben echt super benieuwd wat je hebt gemaakt. Tot de volgende aflevering. Dankjewel. Ik heb honger, ik wil het eten.